Goedemorgen. We zijn weer onderweg. Voor wel één nacht. Want we gaan richting Capelle voor onze APK. Plakken we even een nachtje alvast daarvoor. Dat is het eigenlijk. Wat wel belangrijk is, is als je denkt APK. Het is voor ons al de derde keer. Als je een camper koopt die boven de 3500 kilo leeg gewicht is, dan ben je verplicht elk jaar APK. Heb je een camper op C1 rijbewijs, maar het leeggewicht is beneden de 3500 kilo, dan moet je gewoon pas na 3 jaar. Het is een beetje ingewikkeld, maar zo zit het. Klein beetje voor als je een grotere camper koopt. Op de brouwers dan, hè? Lekker rustig. Sla scherp rechtsaf na 280 meter. Oei. Je komt dan aan op je bestemming. We gaan even kijken. Ik kan niet goed zien. Ja, erop. Neem de volgende scherp afdraaiende rechts. Nou, daar staan we met de camper. In. Hans Weert. En we lopen eventjes naar het centrum toe. Zijn we aan de wandel? Waar wandelen we heen? Naar de sluizen. Naar de sluizen. Zijn de sluizen van Hans Weert. Sluizen bij Hans Weert. Nog nooit geweest, dus ben benieuwd hoe dat eruit gaat zien. Lijkt wel zomer. Lijkt wel zomer, we zitten lekker met een dikke jas aan. Ja. Maar het is 11 graden, maar het is lekker hoor. Kijk eens, prima hier zo. En de plek? Ja, we zijn er al vaker geweest. Gratis. De enige plek in Zeeland die gratis is, denk ik. Ja, ik zou het niet weten. Zou de enige die wij weten. Mij niet verbazen in ieder geval. Ja, even een stukje wandelen en hopelijk nog wat leuke beelden. We zijn bij het sluiswerk. Hoe heet het? Sluiscomplex. En we zijn net te laat. De boten zijn er net weer uit. Maar het is wel een flinke. Flinke sluis. Aardig erop erin, zo. Hey. We zitten weer in de camper. En kijk, dit is dan je uitzicht. Waanzinnig toch? Eens kijken of ik kan inzoomen een beetje.
Dus voor de liefhebbers van bootjes, dan zit je goed hier. Super plek. Goedemorgen. Hebben we lekker geslapen? Tenminste, ik wel. En jij? Ik ook. Jij ook. Ja. Mooi zo. We zijn klaar voor de APK. We gaan een stukje rijden. 5 minuten ongeveer. Dus dat is wel lekker. Ik heb plaats vlak bij de garage. Mazzel's ook wakker. Mazzel's ook wakker. En degene die nu zat te kijken ook, denk ik. Maar dan gaat de hond voorbij en daar wordt hij een beetje enthousiast van. Goed, we gaan kijken en wat de afloop is. Dat zien jullie nu. Eindsteigebied, ja. Via het dorp of zo gaan. Wat zegt u? Moeten we dan nu via het dorp of zo gaan? Ja. Ik ben aangezaaid. In Capelle. Ja. Geen reclame maken, maar Capelle bij Schouten is het. Ja. Vroeger heette het, hoe heet het? Iveco. Ja, Deba heette het vroeger. Deba vroeger. Ja. Daar komen we eigenlijk altijd al. Het was weer prima geholpen. Dus. En dan gaan we even lekker naar het strand. Even naar Miltje Jans. En de Glaaien. Sommige een bekende plek. Ja. Allee. Met Sea View. We zijn nog even aan het wandelen. Maar Wolkje zonnetje vandaag. Wolkje zonnetje, het is een beetje vochtig. Ja. We zijn verzopen. Maar goed. Even een stukje langs het strand. Ik heb ons al even zij gaan uitleven. 3, 2, 1, go! Zo, nu zijn we even uitleven. Van de week was ik hier ook. En dan stond het water tot hier. Wat een verschil, hè? Het is vrij koud en vrij mistig. Maar goed, even lekker uitwaaien. Weer water ontdekt, hè? Lekker, hè?
even maar te wachten dat je wat gooit. Kom maar. Bijna wind u. Het is koud. En toen waren we alweer terug op ons plekje op de Brouwersdam. Kijk, hier staan wij. Een winterplek. Dus tot 1 april hebben we hier een plekje. Of 3 april geloof ik zelfs. Helemaal goed. En ja, de APK is gelukkig weer gelukt. Daar zijn we weer een jaar vanaf. En ja, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ja, bij de garage kon ik helaas niet filmen. Dus ja, dat doen we dan ook maar niet. Maar ja, toch even leuk. Dagje weg, dagje APK, even uitwaaien. En dat is voordeel als je hier vlak bij Zeeland zit. Nou, dit was hem. Vonden jullie hem leuk? Geef dan weer een duimpje. En bedankt voor het kijken. Ik zou zeggen tot de volgende. Oh ja, volgende week gaan we weer 6 dagjes op pad. En dan gaan we waarschijnlijk richting de IJssel. Maar goed, dat zien jullie volgende week. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. De mazzel!